Vooral Opstelaan is opluchten met de visie van de provincie. Dat is de plattelandsgemeente net opslokt wordt terug bij de stedelijke gemeenten Smellingelaan en Heerenveen. Wij voelen het als een steun in de rug, want er staat ook in het rapport dat wij nu bezig zijn met samenwerking met Oost- en West-Stellingwerf. En wij willen ook samen met Oost- en West-Stellingwerf samenwerken met de stedelijke gebieden, dus met Smallingeland en Heerenveen. Dus wel meer geerwerkje, maar net fuseren. Vooral een fusie tussen Smellingelaan en Heerenveen is nevens de provincie net wenselijk. Dan kan je wachten op de Traaien-Orengemeente, zie je me qua dan ik op. En dan zul je een hele grote plattelandsgemeente en een hele grote stedelijke gemeente hebben. Net wezenlijk voor de inwoners net goed. Die mix is van heel groot belang. Een bittere pil voor Smellingelaan en Heerenveen. Het liep er de laatste tijd hield iets meer op dat ze wel fuseren wonen. De provincie heeft natuurlijk allerlei ideale plaatjes. Maar als het ideale plaatje niet voor elkaar kan komen. Wij hebben ook een ideaal plaatje. Als dat niet voor elkaar kan komen, dan moet je naar de next best oplossing. En dat zou best wel eens Smallingeland, Heerenveen kunnen zijn. Dat weten wij nu nog niet. Werkdelen in de Zuid-Eersthoeken is nevens Van der Zwaan op termijn onontkombaar. Want in de rest van de provincie ontstaan er toch de werkdeling nieuwe grote gemeenten. En dat zou wel eens min uitpakken kennen van Heerenveen. Dat je dus veel minder te zeggen hebt als het gaat om bijvoorbeeld steun van de provincie of steun van het Rijk. Dat je ook veel minder in staat bent om goede mensen aan te trekken, omdat je gewoon kleiner bent. En je mensen ook veel minder mogelijkheden kunt bieden. Dat je dus kortom veel minder kunt doen voor de inwoners van jouw gemeente. En daar doe je toch eigenlijk voor? Dat zou geen punt wezen wat u zo belangrijk, omdat de gemeenten in Zuid-Eerst voldwaande grut en robuust zijn. En dat is een hele andere schaal als in het noorden van de provincie. Dus wij zullen daar geen bezwaar in. De provincie heeft op het gebied van de herindeling heel weinig bevoegdheden. Dus het is een mooi rapport. Het is fijn dat de provincie op een aantal onderdelen het met ons eens is. Maar de provincie heeft het op dit gebied niet voor het zeggen.